Ik neem hem mee in mei, even op tour. Ik kan mee zien hoe het hier al uitziet. Nou, we gaan hier naar binnen. De dekkinsten. Is de hier. De kantine. De dekbok. Dat is het laboratorium. Hier is mijn trots. Mijn werkbankje. Mijn werkkast. In de garage. Ik ga even door de stal. Oh, dat is een rij. Het spielplak, daar zet ze de hines op kleren. Zadelkamer, daar staan alle zadels in en alle hoofdstellen, alle doorspul. Al die boxen. Daar dan weer. Dat is de stapmolen, we zien traint. Hier in de paddocks, maar daarachter de laan. Achter de trekker zit een van de lanceercirkels. Het draaien. Mensen zijn in. Weer vrachtwagen. Nou, wat baan. Vlas, daar strooien de boksen mee op. Nog meer baan, kuil. Silo's met biks en jouwer. En die hebben bak met mest. Een rommelhoekje. De trekker om de bak mee te slepen. De grote containers om te mesten. Inseminatiebox. Dan komen we vooruit, verkeerterrein, de overdekte lanceercirkel. Dan kijk ik meteen wat bier dat er eind is. De boetenbak. Nou, daar zit de binnenbak achter, kantine ervoor. Nog een spiegelplak. Zadelkamer erachter. De groepsboxen. En de binnenbak.